De zelfmoordenaar. In het diepst van het woud, 'twas al herfst en erg koud, liep een heer in zijn eentje te dwalen. Och, zijn oog zag zo dof, en zijn hoed zat zo slof, en hij tandknerste als was hij aan het malen. Ah, riep hij verwoed, ik heb een adder gebroed. Nee, erger, een draak aan mijn borst hier. En hij sloeg op zijn jas, en hij trapte in een plas. Spattend slik had zijn boordjes bemorst schier. En meteen zocht zijn blik naar een eikentak, dik genoeg om zijn lichaam te torsen. Daarna haalde hij een strop uit zijn zak, hing zich op, en toen kon hij zich niet meer bemorsen. Het werd stil in het woud, en wel 10 maal zo koud, want de wintertijd kwam, en intussen hing maar steeds aan zijn tak, op zijn dode gemak, die neer, tot verbazing der mussen. En de winter vloot heen, want de lente verscheen, om opnieuw voor den zomer te wijken. Toen dan zwierf, 'twas erg warm, er een paar arm in arm door 't woud. Maar wat stond dat te kijken, want terwijl het zo zacht kozend voortliep en dacht, hier onder deze eik is 't goed vrijen, kwam een laars van den man die daarboven hing van zijn reeds lang verteerd linkerbeen glijen. O, mijn leven, van waar komt die laars? Riep het paar en werktuiglijk keek het naar boven. En daar zag het met schrik die meneer eens zo dik en nu tot een geraamte afgekloven. Op zijn grijnzende kop stond zijn hoed nog rechtop, maar de rand was eraf. Al zijn linnen was gerafeld en grauw. Door een gat in zijn mouw blikten mieren en wurmen en spinnen. Zijn horloge stond stil en 1 glas van zijn bril was kapot en het ander beslagen. Op den rand van een zak van zijn vest zat een slak, een erg slijmerige slak, stil te knagen. In een wip was de lust om te vrijen geblust bij het paar, zelfs geen woord dorst het spreken. Het zag van schrik zo spierwit als een laken, wen dit reeds een dag op het gras ligt te bleken.